kleine wager, een groot succes en mij zullen we ervan. Goeiedag. Hallo. Wij zijn ook van de partij dit jaar. Ja, we gaan die keer een prutte donaties maatje. Ja. Wat pepernoten erbij. Ja, weer een poortje vol met pepernoten. Hartstikke lekker. Goede kwaliteit. Goeiedag. Hier heb je pepernoten. De Henklant. Alsjeblieft jongen. Ja. Het is heel ik hoop dat we veel geld ophalen. Hey, een heel groot succes en mooie actie.